Gericht van de Graaf, bedrijfsleider gewasbescherming bij Vogelaar Frudo in Krabbedijk. We staan hier in het perceel Koolfrans peer. Die zijn vorige week afgeoogst en met dit warme, heerlijke weer wil ik graag de perenknopkever bestrijden. Dat doe ik op basis van taakkaarten die we gemaakt hebben aan de hand van de bloesemkaarten van dit voorjaar. Om te zien waar er veel en weinig bloemen zaten. En we weten vanuit onze ervaring dat dat echte perenknopkeverhaarden zijn. Op basis van die kaarten ga ik plaatsspecifiek de perenknopkever bestrijden. Om zo 1 middel te besparen, maar 2 ook de nuttige insecten te behouden, omdat we weten dat de middelen die we moeten gebruiken voor de perenknopkever ook schadelijk zijn voor nuttigen. Dus op die manier bestrijden we en de haard en we behouden de nuttige insecten. Ik ben Gerard van Delphy en we kijken samen met Vogelaar naar de economische toepasbaarheid van de bloesemkaarten. In dit geval passen we dit toe op de perenknopkever. Hier hebben we gekeken naar een 25, 30 en 40% bloesemintensiteit. Uiteindelijk hebben we besloten om te kiezen voor 25% bloesemintensiteit om dat als grens te stellen voor de perenknopkever schadedrempel. Dus we hebben besloten dat onder de bloesemintensiteit van 25% de bomen wel worden bespoten en daarboven niet. We hebben ook gekeken naar de bloemclustertellingen om te zien van hoeveel bloesemclusters hebben de bomen bij een bepaalde bloesempercentage. Nou, dit kwam voor deze bespuiting goed overeen. We gaan ook kijken in het voorjaar of het ook het juiste effect heeft gehad. Ik ben Hans Smits van Munkhoff. Wij zijn een fabrikant van machines voor de fruitteeltsector. We hebben een uitvoering van het bestrijden van de perenknopkever met onze 3-rijer van Munkhoff met varimas systeem, dat een 99% driftreductie heeft. Dat is uitgevoerd met een Müller besturing dat isobus gekoppeld is, waarmee we dus verschillende GPS-systemen aan kunnen koppelen. Vandaag rijden we met het Raven systeem, maar dat kunnen we ook uitwisselen met een Topcon systeem of een Trimble systeem of met een Müller GPS systeem. En we hebben vandaag de uitvoering gedaan wat plaatsspecifiek gespoten wordt. Dus we hebben de schakeling van de secties in zones en die zones zijn in kaart gebracht op basis van dronebeelden. Mijn naam is Bert Rijk van Aurea. We hebben hier in het voorjaar met de drone over de bloesem heen gevlogen. En die bloesemkaarten die hebben we geanalyseerd om de hoeveelheid bloesem per boom te detecteren. Onlangs hebben we in overleg met David een taakkaart gemaakt op basis van de bloesemkaarten waar we alleen maar de clusters van bomen hebben geselecteerd die weinig bloesem hebben. En dat komt overeen met de perenknopkeverhaarden. En op die manier kunnen we op basis van deze taakkaart 90% van het perceel niet bespuiten. Dus dat is een enorme winst voor zowel het milieu als de portemonnee. En natuurlijk de natuurlijke bestrijders die we graag willen houden in de fruitteelt.